De muziek van The Golden Earring wie van de middag te jaren in de binnenstad van Dokkum. De bekende Nederlandse rockband had er mee op vanwege de ziekte van oprichter en gitarist George Kooijmans. Als eerbetoon waard Juste Midio roenom in Nederland muziek spelen van de band. Juster wie dat er nog net in Dokkum, maar daar hier steeds bij haar die Auke de Boer een goede reden voor. Je kan hem maar op één plek tegelijk zitten, hè? Dus en de afspraak in Grace Steel. Ik zei, dan wil ik het ook graag in Dokkum dan, maar Dokkum had zo'n prachtig carillon. Ja, dan moet het ook gewoon klinken. Hè? Wij hebben het mooiste carillon van Friesland en een van de meesten uit heel Nederland. Dus ja, dan moet het hier zonder meer klinken. Om 3 uur heen speelde de Boer nummers van The Golden Earring op het carillon in Dokkum. Ek misschien wel de grootste hit, Radar Love, kwam voorbij. En zo'n echt rocknummer brengen op het carillon, dat is nog wel een flinke uitdaging. Nou ja, je moet het wel wat arrangeren voor jezelf. Je moet het hier en daar wat intinnen. Aan de andere kant kun je weer wat meer grapjes en graaltjes doorheen maken. En er ben leert bij bijvoorbeeld Just a Little Bit of That Day of Another 45 Miles. Dat zijn een beetje balladachtige dingen. Die klinken heel mooi. Radar Love is natuurlijk wat meer rock. Dat is wat lastiger. Maar er zitten wel fragmenten in waarvan dan denk je van nou, dat is goed herkenbaar, ja. Een handjevol Dokkumers wie speciaal naar de ziel kwam om mij te harken. Want de muziek van The Golden Earring roept een soort herinneringen op. En dat geldt ook voor Auke de Boer. Ik ben in Kolmersberg en we hebben daar één keer in de 2 jaar hebben we het warfsfeesten. En heel vaak is op de slotjongen de Golden Earring in de tent geweest. Ik weet er net zo 4 van al dat wij kregen het volop mooi. Ja.